Vanzelfs, de verleiding is grut, want waak in een hele dag zonder de reels van Omroep Friesland. Maar op het Dalton Dokkum kist hij echt pas kwaliteit zien. Want daar binnen telefoons ook in het skoft en in de tussenwoorden verbeen. Dan is het aan het einde van de les voor de pauze van straks de mobiel. En dan is het na afloop weer van nou jongens, nou weer allemaal opruimen. En in de pauze is het ook even gezellig met elkaar, even met elkaar kletsen. Een wandelingetje, een spelletje. En de kinderen genieten daar echt van en wij ook. Eerst zat iedereen op hun telefoon, op TikTok of Snapchat of Instagram. En dan was het van, oh heb je dit filmpje al gezien, heb je deze al gezien, kijk hoe grappig. En dan was het weer terug naar eigen ding. Maar nu is het wel echt gezellig en je praat meer met elkaar en je doet meer sociale spelletjes met elkaar. Ik ben sociaal bezig, zie ik meer contact met vrienden of echt sowieso met oormeesken. Maar soms is het wel een beetje vervelend als die mem appen mast of zo. Maar op Pieter Jelles de Diek in Ljouwert mooi de telefoon erin skoft wel bij. Dan kun je mooi even alle nieuwe appjes en TikToks checken. Ja, gewoon even gauw. Maar ja, maar natuurlijk ook wel met mijn vriend praten. Want het is ook een beetje ongezellig gezeten op de telefoon zitten. Dus gewoon 1 minuutje, een bijwerkje en dan is het toch wel praten met elkaar. Waarom nog iemand wel? Wij denken dat het in de pauze, met meer dan 200-300 leerlingen hier in de pauze, dat het niet te controleren is. En dat ook om dat aan een collega te vragen om daar toezicht op te houden is gewoon niet reëel. Leerlingen sjoggen het nut van het verbod wel in, maar pubers zoen geen pubers wezen als ze toch net even stiekem de telefoon erbij pakken. Nou, in de les net, maar bijvoorbeeld gewoon even bij de wc of zo. Nou, dan pak ik hem uit mijn tas en dan zit ik onder de tafel en dan ga ik gewoon. Ja, dat is juist niks. Zorg je merkt dat de docenten hadden goed onthouden? Soms, verschilt per persoon. Nou, er zal ongetwijfeld bij ons als docenten ook natuurlijk nog een leerproces in zitten. Maar ook wij moeten natuurlijk wel verantwoord met omgaan. Want het is heel sneu wezen dat ik wel gezellig sta te whatsappen. Maar over het algemeen spreken we elkaar daar ook op aan.